Hallo lieve mensen, mijn naam is Domino Ofori, ik ben 23 jaar en ik ga naar de UKGR aan de Fruitweg in Den Haag. Toen ik ongeveer 12 jaar was, ben ik in het UKGR-centrum gekomen. En ja, daar leerde ik eigenlijk over heel veel dingen van het geloof. Ik ben vroeger naar andere kerken geweest. Maar de UKGR was anders voor mij. Wat ik gewend was vaak met kerken was dat er veel muziek was en na de dienst veel gezelligheid. Maar in de UKGR zag ik eigenlijk dat het heel serieus was en heel veel ja, eigenlijk meer ging om God zelf en niet om de mensen. En dat was heel anders dan wat ik gewend was. En één ding wat ik dus leerde was hoe te leven door het geloof. Dat God niet iets is wat alleen is voor de zondag. Maar dat het eigenlijk, dat het geloof elke dag geleefd moet worden. En elke dag geleefd kan worden. Vroeger dacht ik eigenlijk dat het heel veel was ja, om God te volgen. Dat het heel veel moeite kostte en ja, dat hield mij eigenlijk wel een beetje tegen om mijzelf te geven. Omdat ik dacht van ja, dan kan ik geen leuke dingen meer doen, dan wordt alles saai en ja. Dus toen ik in de UKGR kwam en ook in de jeugdgroep, de JVO, leerde ik eigenlijk dat het mogelijk was om jong te zijn en in geloof te zijn. En dat dat helemaal niet saai hoefde te zijn en dat het eigenlijk ook heel goed voor mij was. Wat ik meekreeg eigenlijk van de wereld was dat het eigenlijk allemaal schijn was. Ik leerde in de JVO dat heel veel mensen doen alsof ze gelukkig zijn. Heel veel mensen doen dingen, maar dat is om de leegte in hunzelf te vervullen. En dat als wij de Heilige Geest zouden ontvangen, dat wij die leegte niet meer zouden hebben. Dat wij dan vervuld zouden zijn en dat God alles was wat wij nodig hadden. En dat was eigenlijk iets wat ik voor het eerst had gehoord. Ik ben naar andere kerken geweest, maar voor het eerst hoorde ik eigenlijk dat God, de Heilige Geest, in mij zou kunnen wonen. En ik vond dat in het begin heel raar om te horen en heel raar om aan te wennen eigenlijk, dat God in mij kon wonen. Omdat ik zag mezelf als waarom zou God in mij willen wonen? Hoe kan God zelfs in mij wonen? En ja, het heeft best wel een tijd geduurd voordat ik echt besefte dat het kon. En toen ik ook keek naar de pastoren en andere leden die een goede getuigenis hadden, dacht ik van oké, nou ja, laten we dan proberen de Heilige Geest te ontvangen. Nou ja, toen in die periode kwamen nog meer vasten van Daniel. En toen begon ik gewoon echt serieus mee te doen en elke dag bidden. Maar niet zoals ik eerst deed, maar mijn gebeden waren gewoon anders. Omdat, ja, ik bad niet per se anders, maar mijn intentie was anders. Mijn intentie was anders, want ik begon dingen over mezelf te ontdekken. Ik ontdekte eigenlijk dat, nou ja, ik wilde de Heilige Geest hebben, maar waarom eigenlijk? Ik had niet echt een pure intentie. Ik dacht, nou ja, de Heilige Geest ontvangen is alleen maar voor mezelf. Maar dat is het niet. Ik wilde de Heilige Geest ontvangen, maar ik had niet echt de wens om zielen te redden. Ik wilde de Heilige Geest ontvangen, maar ik had niet echt de wens om God te dienen, om alles te doen voor God. En toen ik dat besefte, dat de Heilige Geest eigenlijk alleen kan komen als wij die wens hebben, begon ik daarnaar te zoeken, begon ik daar om te bidden. En ik had toen een aantal vasten gedaan. Ik denk 1 of 2 vasten gedaan, zonder succes. En dat was eigenlijk het moment dat ik dacht van, ik heb echt alles gedaan. Ik had zelfs offers gegeven en nog steeds lukte het niet. En dat was eigenlijk het moment dat ik dacht van, nou ja, ik denk gewoon niet dat ik het kan. Omdat ik heb gewoon echt alles gedaan wat ik me kan bedenken. Ik heb opgestaan in de nacht om te bidden, gevast en allerlei voorstellen, naar het strand geweest en allerlei voorstellen. En ik zei, God, ik heb alles gedaan. En toen kwam God eigenlijk met het antwoord van, je hebt alles gedaan, maar in de fysieke zin. En
toen leerde ik dat het niet alleen maar gaat om doen. Niemand kan de Heilige Geest ontvangen door hard te werken. Niemand kan de Heilige Geest ontvangen alleen door voorstellen te doen. En toen leerde God mij om te kijken in mijzelf. En toen begon ik eigenlijk in mezelf te zien dat ik nog heel veel dingen had in mezelf die opgelost moesten worden. Bepaalde vormen van luiheid, slechte gevoelens die ik nog had jegens mensen. Ja, en meerdere dingen. Dingen die ik nog niet had vergeven. Dingen die ik nog niet had losgelaten. En gewoon een bepaalde manier waarop ik naar mezelf keek, waardoor ik eigenlijk niet de Heilige Geest kon ontvangen. En het was moeilijk om dat te accepteren, want ik voelde me eigenlijk wel ja, een beetje vernederd. Ik schaamde mezelf eigenlijk ook wel een beetje daarvoor, omdat ik dacht, al die tijd was ik die moeite aan het doen, maar ik was niet eens aan het luisteren naar God. Want als ik had geluisterd naar God, dan had ik vanaf het begin al geweten wat ik moest doen, wat ik moest aanpassen. Maar ik dacht alleen maar van, nou ja, dit is wat ik wil en dit is wat ik ga doen. En ik schonk geen aandacht aan wat God van mij wilde. Ik weet nog dat ik op een woensdag kwam naar de kerk. En eigenlijk die woensdag was ja, een beetje een rare dag voor mij. Het was helemaal geen goede dag voor mij. Ik was naar de kerk gekomen, maar ik voelde me helemaal niet goed. Ik was gefrustreerd gekomen naar de kerk. En ik kan me eigenlijk ook niet meer herinneren wat werd gezegd in die dienst. Maar ik weet nog één ding en dat was dat de pastoor, de bisschop in die tijd zei, het maakt niet uit wat je tot vandaag hebt gedaan. Als je vandaag je 100% geeft, dan zul je de Heilige Geest ontvangen. En eigenlijk met die woorden ben ik dus naar het altaar gegaan. En begon ik eigenlijk gewoon te bidden. En eigenlijk die dag heb ik een heel ander gebed gedaan. Want omdat ik natuurlijk al jaren in de kerk was, had ik al een bepaalde manier van bidden, al een bepaalde routine, om maar zo te zeggen. Maar die dag verbrak ik eigenlijk die routine. En ik ging niet gewoon bidden en tegen de Heilige Geest zeggen, ja, ik wil u. En nee, wat ik eigenlijk gewoon deed, was gewoon echt alles wat in mijn binnenste was, begon ik gewoon naar buiten te halen. Ik begon gewoon met God te praten over de frustraties die ik had, dingen die ik had meegemaakt. En ik begon hem gewoon uit te leggen waarom ik hem nodig had. En dat ik het niet kon zonder hem. En dat ik al jarenlang in de kerk was en dat ik gewoon ontevreden was met de situatie waarin ik zat. En dat begon ik gewoon allemaal te bidden. En toen legde de pastoor zijn hand op mij. En dat was het moment dat ik de Heilige Geest ontving. En wat dat moment anders maakte dan de andere momenten die ik had meegemaakt in de kerk, was dat het niet ging om een gevoel alleen, of ja, ik voel me blij of ik voel me goed. Maar op dat moment kreeg ik gewoon echt de zekerheid. Op dat moment wist ik gewoon zeker, de Heilige Geest is met mij, is ook in mij. Het is eigenlijk de Heilige Geest die je waarschuwt, die je zegt om dingen niet te doen. En ook al begrijp je dit op dat moment niet, weet je gewoon wat de juiste keuze is. En daarna zie je vaak van, hé, het was toch wel de goede keuze. En natuurlijk heb ik nog steeds fouten gemaakt, helaas. Maar er is niets wat mij zal weghalen uit de aanwezigheid van God. En dat was wat ik vroeger dacht. Ik dacht, als ik de Heilige Geest ontvang, dan zal ik nooit meer fout maken en zal ik eigenlijk gewoon bijna perfect zijn. Maar nou ja, dat is niet zo. Maar het is wel zo dat als je valt in die zin, dan breek je niet. Als je de dingen van de wereld kunnen komen om je te beschadigen, maar je zal nooit kapot gaan. En wat er ook gebeurt, je zult altijd blijven vasthouden aan God. En God zal altijd met je spreken. En ja, daar ben ik gewoon heel blij mee. Ik begrijp de Bijbel nu ook anders, beter. Ik kan het ook beter toepassen in mijn leven en andere mensen helpen. Met de jeugdgroep probeer ik altijd mijn best te doen. Ook in de kerk, evangeliseren. Ik heb daar gewoon plezier in om dat te doen. Omdat wat ik heb, wil ik geven aan de anderen. En